klaar voor de start? Oh! Give me overdose, oh baby, Samankwe. Alter play soundboy. Wayne with the business, baby. I don't get another sponsor. Bang bang bang, Samankwe go. Drie dagen rond de tour in de woestijn en ik vond het echt ontzettend gaaf. Plekken waar je kwam en de hele tijd een beetje om je heen kijken. We hebben zoveel gezien, zoveel kilometers gereden. En dan zie je een of andere berg ergens en denk je, ja, zullen we gaan beklimmen en dan kijk je daar de zonsondergang. Mount Elgon beklommen en dat we lekker achterin een beetje zaten zeuren van nou wat kloot, ik wilde ook met een biertje ergens zitten, weet ik het wat. En dat we vervolgens op 4400 meter bovenop de berg staan en dat iedereen met elkaar eens was dat het een fantastisch uitzicht was en wat mooi dat we dit gedaan hadden en dat het toch wel een hele vette ervaring was. Eén challenge kwam volgens mij van Jeroen die Leo uitdaagde wie het mooiste bloemenboeket kon maken. En er zaten twee gasten op 3700 meter in het rondrennen, hijgen van het weinig zuurstof die er natuurlijk was. En uiteindelijk kwamen ze met allemaal zo'n bos bloemen. En ze waren allemaal nog mooi ook. Ja. Die van Leo die kon op een tafeltje staan in een restaurant. En die van Jeroen die kon gewoon verkocht worden voor een goede euro of 20 in een beetje kluiten onderaan. Een beetje kluiten onderaan, maar die snijden zo af. Ja, klopt, die kinderen kunnen altijd zo goed dansen, jongen. Meteen zie je overal gieren en hyena's en dan zie je eigenlijk dat er zo'n slagpartij er heeft plaatsgevonden op de steppen. Op een gegeven moment zagen we een paar leeuwen in de verte, ik denk een stuk of 4. En één leeuw in, die was een beetje van afstandje. En één gnu. En die kwam steeds dichterbij. En je zag duidelijk dat die leeuwen die waren volgens mij gewoon meer aan het chillen. En die gnu liep maar door. En op een gegeven moment liep die gnu tussen die leeuwen in. En je zag die leeuwen zo naar elkaar kijken van ja, wat doet deze hier? Oké, dan pakken we hem wel. Ja, is goed. Dus toen is die arme gnu voor onze neus door 6, 7 leeuwen te grazen genomen. En ze waren allemaal aan het wachten op het mannetje om op te eten. En toen kwamen er opeens 6 waterbuffels en die wilden precies op dat plekje water gaan drinken. Dus ze zijn alle leeuwen verjaagd en toen lag er een dode gnu. And as we still prepare for the second half, I'm going to tell you more what is going on. So, kama uko mbali tafadhali unasongea karibu. Zoveel dingen doen en zoveel dingen meemaken die je echt vanaf je eigen luie bank nooit van je lang zal zijn leven had meegemaakt. Dat je zo iets unieks doet in een uniek gebied met een groep ontzettend goede hechte vrienden.